Vanaf vandaag kan iedereen stemmen op zijn 5 meest favoriete Rowanese nummers. Daar gaan wij gezamenlijk een top 40 van maken. En met die top 40 gaan we het theater in. Ja, niet Branko en ik, maar onze organisaties gaan het theater in. Dat wilden we jullie niet aandoen. Er komen gasten ook. Ik mag helaas nog niet verklappen welke gasten, maar ik kan je wel verklappen dat het toonaangevende gasten zijn. En in de tweede helft van het programma zal Rowanese zelf de door alle Limburgers gekozen top 10 ter gehoor gaan. Hey, en mensen die nu zitten te luisteren, die kunnen ook erbij zijn, hè, die 23e. Vertel. Die kunnen er zeker bij zijn. En dat maakt het denk ik ook mooi, hè, dat het ook een feest is voor de Limburgers. Rowanese heeft natuurlijk wat dat betreft zo ontzettend veel gedaan voor deze provincie ook. Een enorme fanschare. Dus wij nodigen ook lezers, kijkers en luisteraars uit voor die avond. Ze kunnen zich aanmelden. Vanaf 12 uur gaat de ticketverkoop van start via de site van het Theater Orangerie. Dus ik hoop dat ze daarop voorbereid zijn voor al die toestromen van fans. Plaatsen zijn beperkt tot 900 plekken en het is een eenmalige voorstelling.